Joet het begin van de noordelijke zomervakantieperiode. Jawel, en hoe mooi tropisch waar, met tropische temperaturen en de hitte blijft ik in het weekend. En joen en vannacht, wel, joen hebben zinnen, wat bewolking, warmte, 27, 28 graden om 8 uur heen. En vannacht ik een warme nacht. Dat wordt voor een soort mensen min sliepen. 19 of 20 graden en geen koeltje. De wind valt haast heel op voort. Ja, er is kans op misschien wat damp waar. En de wind, daaruit sprutsen, zuidwest, krijgt 1 en 2 steeds maar zwak. En dan morgen. We hebben misschien kans op een rein of tongerbui in het zuidwesten, maar dat mag nog. Ik heb hem al staan, maar voor hetzelfde geld gaat het door. En verder hebben we droeg waar, hebben we de zinnen erbij en opnieuw vol op warmte. 26 rond 30 of 31 graden, de hoogste temperatuur in het zuidoosten. De wind uit het noorden en het noordoosten waai en die is zwak of matig. Je had nog wat verkwolling in het kustgebied. Morgen is het warm en dan op naar de sneeuw. De hitte sneeuw, maar een temperatuur tussen de 27 en 31 graden. En we hebben sneeuw flink wat zinnen. Maar staat er gewoon bewolking in de rim van de middag, in de joentijd, in de nacht. Komen ze buien met tonger, hagel en mistitten. Dat het is nog maar de vraag of we overal die voetbalfinale willen schenken. Dan zetten we terug naar de wind. En die komt uit zuid-zuidoost en die is zwak of matig. Manje, tiese en maasje. Manje hebben door een temperatuur om bij de 26 graden heen. Maar een enkele bui. Tiese en maasje is 24 graden. Zinnen, bewolking en droegwaar. De simmer blijft. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.